Oh, nee, vandaag niet. Jij gaat spijt wees niet vandaag. Ik heb tijd. Lach die. Ik had maar net die dat nou verwacht, hè? Dat is precies wat je nu ook te wachten gaan wees. Die rijdt die. Maar nou, waar dus mijn hand aan het pad in die kostuum? Ik is aangetrekt als een nar. Hoe dan je waan toe als ik op pad? Een interview. Kijk toe. Ik weet niet, dus ik kom maar zo bij mijn auntie vragen. Ons allemaal weet, mijn auntie is altijd vol surprises. Nou, voor die surprise. Ik is geboekt voor mijn eerste show. Wacht, van wanneer doen mijn auntie shows? Ik heb vanochtend beslist, vandaag is die dag. Wat ik weer eens mijn droom gaan beginnen najagen. En dat als een nar. Nee. Showbusiness. Is mijn auntie niet showbusiness? Weer besluit best wel. Als hoogte dat ik mijn toekomst weer beginnen terugvat. En mijn auntie is zeker, dat is die rechte ding om je toekomst na te bouwen. Hoekom niet? Nee, kijk man, ik vraag maar niet. Want ik en Cedric, ons wil ook bij een kinderpartijtje gaan optreden als narren, maar dat heeft hij gewerkt. Als jullie twee, it was meaningful to fail. Cedric is mijn kleinkind. Ik ken hem. Alles wat hij zei aan zet werken. Ik zou helpen nou waar ik verzeker is. Zij aan werk ook. Maar ik geef maar niet om, mijn auntie. Kinders daar buiten is evil. Vooral als het komt bij kinderpartijtjes. Wie weet Bessel, als één ding wat ik haat van kinders, als wanneer hulle rauw is en nie respect het nie. En eintlik haat ek alles van kinders. Ja. So, hulle bied vandag met my hoors examen te speel. Hulle sal wys raak van Sari. Ek kan speel, maar dus jy verstaan het, ek is 'n service provider. Bye. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, geef vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.